De roofvogels van het Hof van het Wildpaad merken weinig van de coronacrisis. Maar de Birdman stiet samen met alle deelnemers met de popliën om gasten te ontvangen. We hebben een voedselbos, we hebben roofvogels waar ik mee werk met, ja, ik zeg het liefst deelnemers, anderen zeggen mensen met een beperking, maar ik zeg gewoon deelnemers, want ja, ze zijn voor mij allemaal hetzelfde, zeg maar. Ik merk gewoon wat die vogels doen met de deelnemers die wij hier hebben lopen voor de dagbesteding. En als je dan die jongens of die meiden ziet groeien door contact met die vogels, ja, dat is gewoon prachtig natuurlijk als je ziet wat dat doet. Meestal gaan we na de middag, vandaag gaan we het iets anders doen, maar na de middag gaan we dan vaste prik vliegen met de vogels. Hè? Want ik heb die vogels niet om maar ongebonden te staan, die vogels krijgen alle dagen hun beweging. Dus dat is de dagelijkse oefenen. Normaliter geven we hier ook roofvogel ervaringsdagen voor de mensen. Geef ik displays of shows, maar nu in de coronatijd staat dat allemaal een beetje op een laag pitje. Maar met de mensen die we hier hebben lopen gaat dat gewoon door, ondanks de corona. Dus al die vogels, daar vliegen we elke dag mee. En dan krijgen we eens van zielig. En dan zeg ik altijd, ik ben een echte raptorman. Ik heb met wolven gewerkt, met leeuwen, met tijgers, maar al 45 jaar met roofvogels. Dan zeg ik, kijk eens in de lucht. Zie jij een roofvogel voor zijn plezier vliegen? Dat is er niet bij, want die komen alleen in beweging om te eten. En in het copulatieseizoen zie je ze hun territorium kenbaar maken. Maar die roofvogel die eet en dan gaat hij zitten. Want waarom zal hij nutteloos gaan vliegen? Dat kost hem alleen maar energie en des te eerder moet hij weer gaan jagen, moet hij weer gaan eten. Dus daar zijn best wel wat misverstanden over. Maar je maakt het nooit iedereen naar de zin, moet je niet proberen ook. Een uniek beroep. En via is Karel hier te Lonnekaan. Ik werd op een gegeven moment getipt door iemand van dat de familie Jagersma die zocht mensen om hier het landgoed de moestuinen, die met een groep mensen uit te voeren, zeg maar. En toen zei die zei tegen die vrouw, die kwam hier ook en die zegt, joh, ik heb een vriend en die is valkenier. Ja, dat vond Tom heel interessant. En toen ben ik hier naartoe gekomen qua kennismaking en dat was eigenlijk gelijk een klik, dus hoef ik daar niet meer over na te denken ook. En als je de stek bekijkt waar ik zit, helemaal met dit soort vogels en toe magisch is geweldig om dan hier te verblijven. En de bevolking valt me super mee. Aan de andere kant zeggen ze, oh die Friesen, allemaal stug kutvolk. Nee, ik vind dat geweldig volk, het is hoi. Het zijn net motorrijders allemaal, hoi. En of je nou wildvreemde bent of niet. Dus ik vind het nogal meevallen met de Friese bevolking. En ze nemen je zoals je bent, dat vind ik heel belangrijk. Op het Hof van het Wildpaad weer verschillende soorten roofvogels te vinden. In totaal heb ik er nou 13. Dit is een brillenuiltje, een jonge brillenuil van, die is nu 9 weken oud. Dus nog noemen ze een uilskuiken, zeg maar. Dus hier staat Buddy. Buddy heb ik al 13 jaar. En Buddy is een Europese oe, zeg maar. Een vrouwtje. Hé Buddy? Oh. Dat is Furby. Furby is net zo oud als Buddy. En die is grootgebracht door mijn jongste dochter. Die is nu 17. En ik meen dat Furby ook al een jaar of 13 is. En die hebben toen als kuikentje gekocht. En toen heeft mijn dochter onder mijn begeleiding Furby helemaal met de hand grootgebracht, zeg maar. Moeten we altijd een beetje afstand bewaren. Dit is een arend. Dit is de Amerikaanse zeearend, zeg maar, de bald eagle. Zeggen heel veel mensen, ja, maar die hebben toch een witte kop en een witte staart. Nou, dat klopt. Maar die hebben ze pas echt een spierwitte kop en een witte staart als ze tussen de 7 en 8 jaar oud zijn. En dan zijn ze ook pas geslachtsrijp, zeg maar. En dit is nog een rode vogel, jonge vogel noemen wij dat. En dit wordt de 3e seizoen. En ik zeg altijd een beetje afstand houden, want waar zo'n arend verblijft, waar die staat, dat ziet zij als haar territorium.